go. Jij bent? Ik ben Patrick en wij timmeren die hele pokkenvloer in zo op de brug. Oké. En jij? Wij voor het eerst op de brug. Ja? Jij bent? Ik ben Peet Gerritsen, de timmerman. Niet voor de belasting bedoelt dit, hè? Nee, totaal niet. Hier, kost En ik heb het naar mijn zin, kost mij ook. Ja, Oké dan. dan werken we ook hoor. Hey, what's your name? Ja, hij weet het niet, hij weet het niet. Nee, daar snap ik toch niks van. Hij is, Wat zei je? ik weet niet wat die is, hij is een of andere... Hij is Paul. Oh, Paul, ja. Ja. En jij bent? Ik ben Chris, de timmerman. Oké dan. Maar zo dat het vandaag helemaal afkomt. We moeten niet op doorgaan, want anders gaan we het niet redden. Nee, natuurlijk gaan we het redden, jongen. Gaan we het redden? Ja, we gaan het wel redden. Als je dit die kant kan je niks. Hey, motherfucker, introduce yourself. Huh? Ja, waar zijn ze? Ja. Hey, EJ, let's go. Nee, ik leg alles vast, jongen.